Om de macht te grijpen. Legitieme redenen om de macht te grijpen. Volle afvalbakken in de trein. Plofkip. Dat je naar buiten kijkt door het raam en het pijpenstelen regent, maar niet op buienradar. Dat je bij Fellini in Leeuwarden een 4-dubbele ristretto bestelt. Dat is Italiaans espresso, maar dan sterker. Maar dat je het dan geserveerd krijgt in een koud kopje, waardoor de koffie koud is zodra het op tafel staat. Disclaimers die dichters geven voordat ze gaan optreden. Een voorbeeld. Ja, ik voel me vandaag niet zo goed en had me verslapen voordat ik hier kwam. Maar ik was toch nog net op tijd. Maar onderweg hier naartoe heeft mijn hond mijn programma opgegeten. Dus ik doe het vanaf mijn telefoon. De hond had ook diarree gekregen van het papier wat hij had opgegeten en over me heen gescheten. Dus het kan zijn dat ik nog een beetje naar hondenpoep ruik. Ik hoop dat jullie het niet erg vinden. Goed, dan nu mijn gedicht. Einde voorbeeld. Gehakt van de Lidl, met dextrose erin. Kunstenaars die niet op tijd komen. Giel Belen heeft me nog steeds niet gemaild over de kracht van het ochtendritueel. Tegenwind. Van adel zijn, maar in een tijd en een land leven waar dat mensen totaal niet aanspreekt. Maar hopelijk zitten er een paar vrouwen in het publiek die dat wel aanspreekt. Drink met mate. Waarom? Het is toch veel leuker om heel veel te drinken? Een voornaam hebben die bijna niemand goed uit kan spreken. Het is niet Hendrik, maar Hindirk. Niet begrepen worden. 3 jaar gepest worden op de middelbare school. En dat je daardoor psychoses krijgt. Maar dat dat helemaal niet erg is, omdat je vanzelf een psychose krijgt die wel lukt. Tegenwind met regen. Zoveel drugs hebben gebruikt dat de veranderingen in je brein permanent geworden zijn en je de drugs dus niet meer nodig hebt. Echt super goedkope hobby. Geen drugs gebruiken. Puntzak friet. En dat je dan onderaan de zak nog wel friet hebt, maar geen mayo. Fotografen die niet op tijd komen. Reisdeclaraties moeten invullen van €15. Waarom maken we het vervoer wereldwijd niet gewoon gratis? Dat is en goed voor het milieu. En dan hoef je geen reisdeclaraties in te vullen. En je hoeft niet je geld terug te vragen bij vertraging. Omdat de reis gratis is met 7 miljard mensen. Geen gezeik, iedereen blij. Tegenwind op de fiets met regen en te veel kleding dragen onder je regenpak. Waardoor je helemaal kapot zweet en woedeaanvallen krijgt. Omdat je zo'n kutleven hebt dat je niet een auto kunt betalen. Dat je in de kruidvat staat en aan de kruidvatman vraagt: hebben jullie ook bokkenpoten? Maar dat de kruidvatman dan zegt: nee, dan moet je in de supermarkt zijn. Maar dat jij dan zegt: nee, ik bedoel niet de koekjes. Ik bedoel een bokkenpoot om je nagelriemen mee terug te dringen. En dat de kruidvatman zegt: dat doe ik altijd met een schaar. En dat jij dan zegt: dat is het domste advies dat ik ooit heb gekregen. En dat de kruidvatman dan een woedeaanval krijgt. En jij ook. In de kruidvat. Dat ik wel, zoals ik er nu uitzie, op het podium mag staan, maar niet zo door de stad mag fietsen, terwijl ik wel helemaal mezelf ben en in mijn kracht sta. Niet doorhebben dat je grappig bent. Ja, ik ga nu stoppen, ik word toch niet serieus genomen. Ik wil serieus genomen worden. Ja, ik wil serieus genomen worden.